Ja, ik heb goede contacten met de mensen hier. Het is ook voor een groot deel ook samenwerking met elkaar. Als het gaat bijvoorbeeld om de grensbewaking, dan is het ook een koninkrijkstaak waar ik voor verantwoordelijk ben en die nemen we gezamenlijk hier op. En ook de Rijksdiensten en de Arubaanse diensten werken goed samen met elkaar. En we moeten kijken hoe we dat de komende tijd verder kunnen intensiveren. Dus daar ga ik ook mee door samen met mijn Arubaanse collega's hier. Ik denk dat we goed samenwerken, alleen je kunt altijd kijken of het beter kan. Natuurlijk ligt de hoofdtaak als het gaat om op dit eiland, ligt ook gewoon bij de Arubaanse regering. Maar zeker als het gaat, zoals u ook zelf zei, om de samenwerking tussen de Arubaanse overheid en de Nederlandse overheid. Bijvoorbeeld als het gaat om de bestrijding van mensenhandel, mensensmokkel, maar ook drugssmokkel, de bootjes die illegaal de zeegrens overkomen, de kustwachttaken, dan kunnen we daarin goed met elkaar samenwerken. Nou, daarin heb ik het vooral doe ik zaken met uw collega, of mijn collega, uw minister van Justitie. En op het moment dat hij ook aangeeft van daarin kunnen we dingen doen, dan zullen we dat ook doen.